TV, Alston Sarayong is signing in. En zoals u daarachter ziet, I love Brokopondo, dat hij de week op Chiso in Brokopondo. Met name Atori voor Asianide. We hebben accidents, maar isabi sades maar fin voor een situatie. Want nu is het al bij kans 3 weken dat dat ding gaande is. En isabu, zo lees u abel druk, unomango precies op locatie. Dus we bieden onze verontschuldigingen daarvoor. Maar vandaag zijn we op pad met, zomaar iedereen keer horen camera, met niemand anders dan Dodo. We gaan naar het Cyanide complex. Ja, Cyanide. Oké, Cyanide complex. En zoals je ziet, aboy de tape foto. Tape wa full Brokopondo fosi da stop ja even. Isabi? Ja. We go Brokopondo, we go look sa des ma futak dape, nga fades ma libi, nga 16 in Brokopondo. Tewe taki una mahalay. Ja, 100%. En zoals u ziet, Brokopondo hier zo. En hier is een plek waar men altijd stopt hoor. En mij stop en ik foto's en dus Dada, hier is Brokopondo. Wat we des maar even eigenlijk na intro. Dada is ook van de partij Dada. Saisa. En jou Bradley. 5-5 en apasi? Oh, siapa sih Bung? Apasi Bung? Ja man. Oké. Nee. Alston Sanayong. En zoals u ziet, je ziet Afioja zo. Heel mooi, dit is Suriname. En ja, natuurrijk. Zuurstofrijk zou ik zeggen. En laten we gaan richting Brokopondo. We gaan lukken sa bepaalde sma etaki drape. En sa de ma fen voor Asianide. En zoals u ziet, dan willen we graag richting waar ze eigenlijk de cyanide hebben verwijderd. Maar we zijn met een kleine auto. Zoals u ziet, dus het gaat niet lukken. Ja, want Rawagi Mijibe Fasti Janet, dus dit wordt moeilijk voor ons. Maar dit is de weg waar je naar de plek gaat bij de man verwijderen cyanide. Maar als ik zo kijk, dan waarschijnlijk de biggie trucks aan rij. Dan, want als je kijkt, luku agrote jaso voor Abanti. Hier is helemaal modderig. Dus het gaat niet lukken. Onze verontschuldigingen daarvoor. Maar zoals u ziet, dan gaan we even kijken wat we verder kunnen doen in Bronsweg. Of tenminste enkele opnames doen. Kulturu TV hier te Bronsweg en we gaan even vragen, enkele mensen vragen, sang, ik zie dat het wel moeilijk is hoor, hier mensen te vinden en dergelijke, maar we gaan enkele mensen vragen even een situatie die naar water, laten we even kijken. Even wakahera, alles lekker? Kulturu TV, look, I wish you a longo drape go in a pick-up. Oh, no? Oh no, ada pasangan di sini? Oké, no, respect. En, no? Ook niet? Ja, en je hoort het hier. Dus we moeten dus dan even kijken. Goedendag meneer. Alles lekker naar u meneer? Fawaka na nga asinaide probleem hier zo, want het lijkt alsof ja, een probleem, no de jaso lijkt van we hier na foto. De wel mam dat toen no sabi, unega dat rajato. Te mam fadong, dan pas de mau ko upoiteki. Maar normaal ja unega dat rasuma. Ja. Maar atori na nga sa de ma eroko ago to apuder. We drinken water gewoon, SWM water. Water drink ko nom dat toen no sabi to. Desman no sab next thing. For steak mota for take kom. Ala watra kring, manono if je psa. Ala watra de jer lek pa de no so. So problem. Walo may meka, walo may make money. Maar grote deel van de binnenlandse sma. De probleem er. Mayari bigyan wa etan jasok. Tanga de bon seref ne want do next moro. Do froje dan froje go da pratek ni bedasani. La school ja. Na di mik moto. Gua technische school. Dam gua Holland. No mi kon na vakantie mide. Mala de kimina
Amsterdam na Lelystad de geboren. En die jongen naar Holland komen bakken. Saan go in je die Yoshi Bronsweg? Yoshi Bronsweg go achteruit. Brunswijk naar Mikondre en Jamie Lobby. Maar dat is niet veranderd. Omdat desma zijn kon, alles mij kon zoeken een voordeel. Dat is niet veranderd, maar het gaat wel. Toch Brunswijk de betere dan in Trakondre. Want Trakondre heeft de maar tapsie dat je morok vallen. En doe vroeger ube da kaju. Apistis na kaju, atra kaju da tapsie. TV tapsie dat je. Dus dan alasani de trafasi. Thank you dan nga ube taki. Na meneer Edeling. Meneer Edeling. Nee, thank you zou ik zeggen. En fijn dat u me te woord hebt gestaan. Ik heb niks te verbergen. Ja, zeker. We kijken dan even naar wie we kunnen vinden. Geef me toch, we kunnen. En zo zit hij hier zo. Hier zo te. Maar kan die ook overal te dat. Ja. Ja, Dat is vaarlijk mooi. Macambi, ja. Maar kan die dat vaarlijk. En u ziet het hier. Jana kaju ko tada ke. Daya janka konde daya wakibasi. Maar buti di kaninya. Ja. Alamala ko moshi man. Na duizenden mensen. En zoals ik heb aangegeven, dan zien we een kleine winkel hier. We zien niet echt mensen. Huh? Overal winkel. Maar goed, dat is krak nodig. Ja. Taluk to abarati. Ik want to osoda to. Ik go te Dat na de first osota, dat na de NPS osota onkel. de madre nik den. Nee, den chiwanta. De pjua ja, de pjua. Dat na sa Dat na originele. possible bouta. Ja, dat na originele. Zo dwang. Den chi oso den chiwa. Dat na sa ina temp NPS die de besonga meer. Ja. Ile matunga me da de osoda de ma bojire. Hello? Ma peye go ja gronda is ma lok den. Ja. Hier sanja. Die stena makabi. Ja. Na kaju. Kaju. Ja. Oké, dus waar is Kaju rechts? Kaju recht. Oh, rechtdoor. Oh, dan gaat die stenen rechts. Macambi en links, hè? Links af daar go na kaju lang ang go ta janka. Ja. Janka kondre daar ga wakibasi. Ja. En zo ziet hij het. Janka kondre wakibasi. Steeds Culturo TV op locatie om u een beeld te geven hoe het is. Ja. En hier ziet u het. We proberen enkele mensen te vinden om te praten. Hallo mevrouw, u bent bezig wat te koken. Wat gaat u koken? Sang! Lekkere vlerken. Ja. Oké, hoe is het hier met die cyanidatorie? Drinken jullie gewoon dat water hier? Nee, ik drink het niet. Koop je gewoon water? Of wordt er geleverd door SWM? Als je nou water koopt, SWM of je bij water gewoon naar winkel? Nee, ik koop niet. Ik gebruik dat Diro tank. Oh, regenwater. Ja, ik gebruik regenwater. Nee. En dus die vries, wanneer het komt op cyanide, hebben jullie nog steeds? Ik denk van wel. En hoe is het leven hier? Lekker, rustig, relaxed? Rustig en lekker. Ja. Is er werkgelegenheid hier voor jongeren? Nee, dat niet. Jullie gaan meestal naar de stad. Ja, jawel. Hier hebben we gesproken tot een leuke dame. Wat is je naam, als we dat mogen weten? Ik heet Kayani Jurelva. Kayani Jurelva, mooie dame hoor. En zo hebt u het gehoord. De meningen zijn verdeeld. Ja. En zoals u ziet, dat we hier even met de boys ko wakagop chinso morofara. Goluku sadisma etak dat zie. En zo ziet hij het hier. Goedemiddag meneer. Ay go switch ita. Ik ben waan stellen een vraag if awatra e dringi gewoon ja zo. Gezien cyanidatorie.
Vast doen aan SWM Water. Goedemiddag, altijd. Allee, zo zie je het hier, hè? Helemaal relaxed, maar dan precies. Zo want ik ook toe in de foto. Ja, toch? Van wat kan dan cyanide tori? Awatra edringi gewoon ja, zo want ook ja, zo voel ik wel verslag. Want agerslik ook ja, maar asan no gerso. Zo gevaarlijk lek sa de ma etaki alas ma elibi. Weet je toch, agerslik nou aan politiek sani de zoeken accidents, maar even, nou werkelijk cyanide sani edangra unja zo. Wel, eigenlijk, goedemiddag. Ja. Eigenlijk, me aan of wat dorp, dus me kon ja gewoon weekend even. Oké, maar me besie beelden. Om me beelden me besie. En me teka tori like een ernstig tori. Besie des mij was aan watra. Maar des man edring aan watra. Want, berika om me beelden kon tevoorschijn. Ja, klopt. Is op dat moment mijn vrede toch? Want bereken cyanide nou een gevaarlijk vergift. Ja. Dus, ik nou min als je des mij drinken aan water rijden, maar misschien des mij meer gebruik voor duro tank, Allee, watra. alle water. Die geluiden horen wij ook, hoor dat de man drinken water. Je sabi toch, de mij dan duro tank meestal, de mij warme water op, de mij drinken. En hoe zit hier? Je hebt een huisje hier zo, maar je bent van de stad? Nou, ik ben van Baleng. Baleng? Baleng Sola. Baleng Sola. Oké. Kokora idee. Ik zit in het onderwijs, dus ik ben komen weekenden, Pinksterweekend. Ja. Ja, dus dat. Nice. Thank you, zou ik zeggen. Ja? Maar eigenlijk, Samishi, misschien lekker aan in een soort politiek sfeer. Misschien tak de machan en kon in een politiek sfeer. Ja. Aandacht, de man verleggen aandacht. Plotseling, atori betaki abarasiani, de plotseling in hier in next moro. De kasan, asan kode zo stil, ja, ko voor water. Want telling no next, mi de hier moro, next. Ja, klopt. En vindt u het als het ware de manchara, Lexa Itaki de manchara saniko in een politieke sfeer. Is habito, vond je dat correct? Want je speelt met mensenlevens toch? Op een bepaald moment. En volgens mij uit de mes nu getak, maar dat agers oppositie, coalitie, politieke partij fit om asani terwijl asan nawa. Ernstig tori. Ernstig tori. Dus, mi esjasan lek, de man van regeringsrevie, de man is serieus. Want berike taki, de man goshi de san tak naso. Plus, je si want to san tapa watra. Maar of de man beteken ernstig. Want me yere de man tak docha duro tenko jidesma. O me duro tenk yo machako. Liever de man zoeken een bron ergens. Pedesma kan van bronwater. Dus, dat nam mijn idee hè. Omtrent een systeem dus. Nee. Thank you, we hebben gesproken. Ja. Oké. Oké. Abo, alsjeblieft. 100. Misschien tak en kan de of je draai loon tomorrow. Kan de kan met de bigman serefi. Kan de wat kaptein of wat man van dorpu. Pedema kan je moro. Duidelijkheid. Dus uitgebreid voor een systeem ja. Duidelijk. We maken sowieso contact, want bel, want toen smaak Bama desma de na foto. Heb ik me laten vertellen. En hier ook toe tak, want toen smaak eigenlijk sabing hoorde bezig naar een situatie, dus mag ik de man naar resort sanati. Dus, maar thank you zou ik zeggen, heel galante man, en thank you voor de feedback. Oké, Yes. thank you. Dat was je Dave. Tek was je Dave moro vara. Ja. Oké. Thank you. Ik kan met wat sma dat is recht abigi bureau. Pe Abigidiro tank de na. Ja, laten we even kijken. Pedodode. En zo ziet hij het hier, hoe de mensen leven. En dit noemt men een dorp, hè? Echt gewoon boom flexie, boom ching. Ja, hoe gaat dat zeggen? Dus dadelijk wat draai baka. Oké. Ja, zeker. Thank you. Oké.
100 city. Dodo koop saja. Pepe dodo de. Hai Bigiwang. Hai Gona. Alles lekker. Hey. Ja, vast met dat boem missie. Alles rustig? Ja, ja. Kijk je aan boksite. We hebben actie sana Asia niet de probleem zijn de jaso. We drinken water. Napa watra is niet drinken. Water die zit. Maar SWM water drinken gewoon? Hai. Dus bagaimana aba probleem voor tak Asia niet de sani. Tanga no mina a probleem met hele. Bina sabi po kisa later. Ano no da mina no Asia niet een probleem met hele. Oké, nee, duidelijk. Dat wilden we even weten. Cultuur TV, dit op locatie voor Lukuva. Dus maar doen dan drinkwater uit de kraan. Toch? Maar dus maar bij Apman Fries een tijdje. Dus maar takere Asia niet de uno drinkeren. Maar de meningen zijn voorbij. Asia niet de inogo drinken toch brada. Inogo Asia niet. No maar inogo Asia niet drinken toch. No maar dit water is wat we gewend zijn te drinken. Dus. Ja, dan was stoppen water gewoon van de een op de andere dag. Dat water nog deed. Ja, klopt. Dus het moet wel. Ja, nee. Duidelijk. Thank you meneer. En met wie hebben we gesproken? Seido, Ricardo Seido. Seido, Ricardo toch? Dat is wel café Sevitak. Hey, na Enja so ja. Ricardo Seido is de welbekende soundman. Toch? En de Ricardo Seido na man sabi ko asgeef ki papatoji. Heb ik dat goed? Ja, dat heb je goed, ja. Duidelijk. Thank you, zou ik zeggen. Ricardo Seido. Yes. I go. En zo zit hij het. We zijn hier in het dorp Cultuur TV. We hebben accidents, maar even mij drinken water en sana een probleem. Want zoals we horen daar in de stad, dan is mijn vriend drinken water. En als we een conclusie moeten trekken, dan is het werkelijk zo hard. De mensen drinken het water niet. Hallo, goedemiddag mevrouw. Alles rustig? Alles rustig met u? Oh, nee, is goed, dankjewel. Oké. Zo zit hij het er. Mensen zijn soms een beetje schuw. Vergeleken met Apura, dus maar dat is tak hier. Bigi wanga igo. Alles lekker? Wish you amatif ja. Oké, amatif minawang. Nawa luku sana. Hi, ja boyki, alles rustig? Kurdi ader. Zeg bye bye. Bye bye. Bye bye. Dan. En zo zit hij het. Nog steeds Cultuur TV. En we zien dat de mensen rennen hier hè, in het dorp. Dus dat is. Maar ja, ik was ook zo hoor. Dus we kunnen dat begrijpen. Cameravrees noemt men dat. En dag boykies, alles rustig? Ja. En we zien de jongeren hier, de jongeren. Ja. Maar zo dorp de jaso, zo zei. Fajaning? Kaju. Oh, kaju. Oké. Kaju en hier ziet u het Pawakakil. Alles lekker? Ik ga stellen een vraag. Drinken jullie het water hier? We drinken water dat voor SWM? Welke water? Water uit de kraan. Nee. Nee. Oké. Dus jullie hebben ook een vrees van die cyanide? Ja, we zijn bang. Ja. Nee, duidelijk. En zo ziet u hier. Vaak kami brada, everything alright? Je drinkt water voor jaso? No, mami niet tanja. Oké, in het tanja. Oké. Nou, duidelijk. Thank you. En zo hoort hij het. En unop sago erop, hè. Nee, maar we willen gewoon even vragen. Wordt dat water hier gedronken van SWM? Nee. Je bent bang? Ja. Ja. Dat vouwen doe dan, want if je no drinken water, no tra water, no man kong uit de kraan. Giwa diro tank de balot. Oké. Maar dat wil zeggen, je mening, dat onlange je no drinken water. Bulang ak bayre. Mrs. Dim Dim no drinken nooit. Kes ni mi konja mine drinken. Weer bij. Oké. Dus bepaalde mannen drinken, deze man is Ja. op die roting. Ja. Nee, ja. Camera no de na you. A camera de na mi loko. Ja, ik kan praten, ja. Ja, bepaalde mannen op die roting bedringen. Maar deze man op die roting, want mij om een jaar lang heb ik de jammer drinken. Ik gebruik die roting.
Ja. Oh, ja. Ja. En zijn er de klachten? Want we praten hier, ze wil even niet in beeld. Toch? Maar we zijn... Ja, een momentje hoor. Maar we praten nu met de Basha van... Kaju. Kaju. Oké, sana de problemen nanga awatra jaso. Dus maar ik is dus beres maar is siki de soort sanati. Bepaalde chide wel op diarree aan braak. Bepaalde sma op diarree aan braak. En dat na vanaf een incident laatst. Ja. Want denk je misdrijf even akra opo. De dringen. Gewoon de opakra de dringen wat er gewoon. Maar de laatste nee, hoe kon je taxi ja midden ding wat er daar. Me bari maar toch nee jepi. Ja. Heb je bij oproep die regering sambo de dati? Mek de jepu aan brandwater. Kolibal liba water ko mek mooi tigu. Mek de zoek maar brandwater gu ko dringen. Ja. Dat na oplossen moro shoot brandwater moro boom. Ja. Dat liba meer water. Ja. En te ego about de ontwikkeling jaso na kaju. Kajuta? Ja toch? Kaju. Een soort ontwikkeling basha bij Wanshija. Boy, me wansi furu er. Vooral ontwikkelen spot gini de jeuk. Vooral de passie fuja no bung we sungu ja vooral mi ja. Ta watra go her mi osai go. De passie kisi sani. De passie fu no bun a gotro se mu puro. Mami vooral mi fasya watra alleen van de prap dat heet jij sungu je ziek bij her mi osai watra go. Duidelijk. En hier ziet u bijvoorbeeld dat huis. En u ziet het hier, hè? Van de weg naar binnen. Toch? Dus als het regent, dus gaat het water gewoon van de straat naar binnen. Ja, en u ziet het. Nog steeds Culturo TV hier op locatie. En we nemen u mee om te kijken wat de geluiden zijn. Wat de geluiden zijn hier in Bronsweg. Bronsweg, Kaju. Nice. Bedankt zou ik zeggen. En ik zou zeggen, ja, u hoeft dat qua oplossing kon in een korte tijd. Ja, 100% zeker. Misschien even denken toen ik een oplossing kom. Ja, nee. Maar ik ben naar dorpu, ja, vooral Bronsweg. Bigi dorpu, ja, nog 10 dorpu. Mek moeite doen van bronwater. Dat is beter. Ook aliba water dat we gebruiken, bronwater. Ja. Duidelijk. Maar de beloof lang aan die tank. We registreren, maar we hebben voor vinden, maar de beloof dat ook die tank. En dat we wachten toe. Ja. Nee. Duidelijk. We gaan even verder, Dodo. Let's shoot. Zou zeggen bedankt en fijne dag verder. Oké. Yes. Blessie. Na Maripa de aso? Maripa. En dit zijn Maripa olie. Ja. Zie je hoe hard die mensen hier werken? Zie je hoe hard die mensen hier werken? Ze gaan mij passief fatu maken. Ja. Met dit kan ze mij passief fatu maken. True. 100%. En zo als u weet, we gaan tapadek, dat we gaan tapadek. We don't come scan things, but we come run things. Dus Chima, qua TV. Maar zo is het naar nieuwe generatie, hè? En ik vind wel, maar even een vraag dat dan gaan doen. Van je vindt niet dat je kon in de buurt. Eigenlijk te je een cameraman. Juist aan een moment moest de karala de problemen komen. Is dat toch? Van je ziet dat des mij vrede eten. Dus van mij kon je toch, misschien om mijn probleem want takkie. Misschien ja. De mensen ja zijn overgelaten en een lot. Maar ik ben niet van hier. Ik probeer iets te zeggen. Ja, slechte wegen, slechte straten, slecht watersysteem. Kinderen zijn hier. Nieuwe activiteiten en ontplooi. Alles hier. Ja. No, Ina, je hoeft niet alles prijs te geven, want dadelijk hebben we een interview. Is dat niet? Maar tak des mij vrede voetaki van je model boy. Een paar mensen zijn bang. Ik ben des man afkies pakket. Dat is If des maar mi esjelek des mij vrede. Voor de job. Om een rok of de isabito omdat mi esjelek even maar kotaki. Als mij vrede vlase roko isabito des. Mine blijf des maar toe isabito. Maar mi wakamete mi na luku me luku. Je want taki no one next no fout. 100%. Mi otan takeren omdat mensen een slechte wegen. Ja, no, maar Dodo, je moet nog niet alles prijs geven, want dadelijk we hebben interview. Ja, maar hier is verschrikkelijk bewoond om een tjening reisje ja. Maar lanti ne luku den smap ja. Lanti
Eigenlijk land in zo stem ting op des maja van nodig. Des maja na stem fee. Nee, zie toch. Overal heb je mensen hier, maar het leven... Aan de tak naar zwak is maar zwak. Ze zijn hardwerkende mensen, maar land die geeft ze geen steun, geen hand, niets. Zo meteen gaan we door met Dodo. Dat is een andere aflevering, maar in Bronsweg. En hallo, hoe gaat het met jullie? Alles lekker? Oké dan. Ja, en dit is het al hoor. Dus we zijn in die top C-vibes, dus Culturo TV begint horamoni vrij. Want we gwe. Ja, begin wang. Hey go. En zo ziet hij het hier. Nog steeds Culturo TV op locatie hier. Ja, sorry ma. En het is moeilijk hier om met de mensen te praten. Dus hier zou je echt een afspraak moeten maken. Maar we proberen de mensen te bellen die hier zouden zijn in Brokopondo. Maar ze nemen niet op. En we waren al hier op locatie. Dus we gaan de namen niet noemen. Sabi want dadelijk kun je tak Culturo TV doe dit of dat. Maar ja. We zijn hier, dus we kijken wat we allemaal voor jou kunnen vinden om de items voor jullie te brengen. Hallo. Pawakakil, alles lekker? Hoe actie if je drinken SWM wat rajaso? Pawakakil. Tak, want we hier want sanitak SWM wat ra apsia niet de nanga we drinken wat ra. Eigenlijk niet. Sana eigenlijk niet. Je drinken of je niet drinken? Meneer drinken. Nou, meneer vertrouwen, dus meneer drinken. Maar je bent drinken wel? Nou. Ook nooit? Nou, eigenlijk een probleem aan Azië niet een probleem. Maar een probleem na de mag giwa watra uit Amer. Oh, oké. En eigenlijk dus maar die zin vertrouwen aan watra van meer? Ja, bepaalde is maar zij drinken, maar ja, bepaalde is aan niet drinken. Dus... De man bekijk gewoon bron toch? Bronwater. Ja, maar dat hoor ik tak volgens mij ja zo even contact boy. Zei de man is gewoon bron. Moro waka. Igo pa bron pa water hari? No, mino doro. Igo toch? Net mi go drape pe aspe de man be potassium nida. Maar de truck rijdt drape olo dus apchiwa give me bofasi. Dus mino go doro. Eigenlijk een probleem no de fasi aan de tumsi. Ja. Ade wel. Want die sabi je vergeef naar langzaam. Ja. Asana no te drinken tidak dat tidak kiri of tidak doen asana ngai. Ade langzaam. Maar a probleem na a watra. Sare mai har gunu tego waterwood. Na alam mo sare fu waterwood eko we har te kiri. Na bigi probleem dus. Oké. Dus eigenlijk a watra fu SWM jaso nou was crossi de soort sanati. Eigenlijk na dat ja. Na SWM watra. Ja. Alite. Oh, no sabi. No sabi want asanat. Na não aparece foto. Não aparece foto de mij haar watra uit Liba of Kirgigisma. Want Kirgis sa foto toch? Ja. Não aparece toch? Dat niet. Ito a her foto na so brown water. Ja toch? Ja. Mana saya de mij haar watra gu uit Amer. Ja. Amer no watra sa strome eigenlijk watra sa zuiver constant. Ja. Nee. Ai zus. Dus nadat na. Telo ko din problema verder jaso in Bronsweg. Soort ontwikkeling je bewan si graag. Ontwikkeling. Ja. Boy. Nu tak over ontwikkeling. Daarvoor. Maar kopen de drie belangrijke wang. Eerste wang bude. Eerste wang. Broeder staan voor in dus niet. Oké, nee kaart toekomt 2 of 3. Punt 1. Oké, nou missie de man scoren de. Ja, missie de man bon scoren, new scoren. Maar na regering die of dat bij de vorige regering? Ja, dat zijn dan na sinds vorige regering. Oké. Aan regering die zitten. Oké. Eigenlijk te tak ik kon tak over regering dus want na zomaar wordt tak over regering dus. Ja. De man is no do next ete. Gi unu de man no do next ete want
Look at dorpu da sem facilite. De mai konja na fifi barki of 4 barki 3 watra. Tak de mai ko set sani. O mes mai tai na dorpu. Meer dan 500. Dat de mai horma kurutu da. Want to smai tek eguanga de watra. Da fanga de trasma. Da de trasma kan de. Olanga yo horma, olanga yo dringi wa 2-3 watra. Olanga yo dringi. Olanga yo khobroike. Nana punto eh. En meer des maar bem registreren die duro tank de sot sanati unu schreef do. Bullshit. Sorry tak mi take so, maar de standaard na bullshit. Duro tank. Da if de magi wa duro tank dale no fado fawodu. Nee, maar dat is duidelijke taal. Ja toch, if de magi wa asani a duro tank da alleen no fado. Toch na semsa no de toch. Ja, duidelijk. Ja toch. Dus dat aan een oplossing. No, maar me loop van yugi a statement ja so isabi toch maar commit a watra eigenlijk kita kikba takwa bron de mamusuku isabi toch Ja Bronsberg. If de masuku wa bron watra da pe. Mino denki a pompu sa de mau poti. No abadro ke fu pota watra konja, fu pusa watra konja. Presilai. A problema sai de mai hara watra gu uit amer. Ja toch. Nee, duidelijk. Nanga suma ubetaki? Beyond Beyond fibo ang bar kondre ifada yaba o casino no de. Well, mina next futa kimoro lek mek dema seti sadem seti. Ja. Mina be over regeren want regeren na zomaar. Eigenlijk ja, regeren ja. Maar suma yeshi kandra ya kondre. Ja? Akondre dis. Ja. Mino shi maite. Mino shi no maite. Ube tak over. Eigenlijk ube shi lek a regeren is bo due moro betre. Maar na no foswe ko shitak a regeren sabede be bu moro de madisi. Ja. Ndati. Dat zijn ook de geluiden die we horen. Thank you zou ik zeggen. En zo Diego Morofara. Culturo TV en we zijn hier op locatie en zoals ik eerder heb aangegeven, alleen wanneer je naar de mensen komt, je komt met de man sa eta ina dorpu de yeshi sa na de problema. En sanga in je omja so die jure siya ni de dry tapu drape ina watra na nga de sot sandati. Bika hore dia. Ay mina next futa kema de mabi fluka nga de kiwangiu alla fasi uno madringa watra dem suku watra model giu no adat no mo. Dus eigenlijk you edringa watra. No, mini dringa watra ma bif bay watra. Moni selef una fu bay watra. A model a deleka a straf model ude. Ja, ja. En overheid kon meer de man contact op hem registreer gi duro tank de sot sandati you shitak wap chin so vooruitgang ko ina proces dati. No apke san no kona model dati. Mino sien. Next. Saya silik oplossing gi asot probleem di siyong a watra probleem. If sami ekif asot model disi? Ja, asot oplossing yeshi. Asot model dis na alip gide bigi ma fu foto da pena de mam look sa de ma set de ma o ma set gi pos u forhet. Wat u ka forhet ko on tu. En fa desma ede ja so ina birtis refi you sref jaya bi bar isabitok mange konja so sana de geluiden sa you eyere about a watra problema ja so. Na lek fam tak da pena sem probleem desma ap sami ap tu. And desma no wan dringa watra. Money no def de ma buy watra dringi. Na probleem dat wabi. Te yeshi a ontwikkeling ja so na Bronsweg. Isabi sot ontwikkeling you be wan shi ja so ete. Ja, wap ato so fa no du de sandati. Ato so fa no du wabi. An no we hitak de mai mek me de ba school de sandati. Ma waba ato so fa no du. Na wasa sa mino denke sref ides na mahil balang reik sani. And if want to ide sambo de sa you be wan shi like ontwikkeling ja so sabo de dati. Was sport complex. Sport complex. Ja. Maar is je wan voetbalveld ja toch wa kadang veld dati. Voetbalveld dat ze hadden, maar voetbalveld maar no sargi uno. Omdat de jeugd de furu. Ja. Akondra na bom stadion de mam megge uno. Tijdelijk ubetak na nga sumami brada? Ja, tak ang meneer Beer. Ja. Ja, man, 100% en meneer Beer ben bar ja so. Dus ine kon ja na boronsi, dai no kon na bar. Miere a bar ja na mga den populair bar. Saya kan verter des ma about a bar disi. A bar ja bak ala bakan naik kakoye bai shot ye dringi. Moi bita.
Bayo barbecue. Ja. Thank you if you want bar odi Holland passie of foto si yaba o casino. Ai ala des masa da foto anga ala se we bar wan odigi. Dus une pour no wan se. Zolang je si unu we bar odi. Aseti. 100%. En zo hebt u het gehoord hier van de galante heer Zabita meneer De Beer. En dan moet je laten bij het taxistation. Origineel. Dag Holland, ik wil daar komen, want ik pinaar hier als een raad. Wambari teana, wogo luku na kulturu TV. Tam sabaka gang, pe Canada pe wang, yeah. Tijd voor het nieuws, go look op je nieuws. Culturo nyusu, pas de vastraat is refbuntu. Unde baniu, sadef arkina nieuw. Culturo nyusu, pas de vastraat is refbuntu. Suriname zo'n hele clan, maar go depti elk one. Weshi, alas my sari, alas my bari, ma efu bondru kwawang. Tak wesre kama masra